Ja, dat is echt wat er tegen. Maar je gaat dus allemaal van die vlekken zo. Dus ik zocht er een beetje uit wie... De 40-year-old Carell. Ja. 40-year-old virgin. Ja. Dat zijn allemaal die plekken zo. Ja. Oh, wow! I hate you! I hate you! Stop smiling, you jerk! Maar ik dacht nog, want de holter, dat werd geen roog. Dan moest ze dicht de borst sharen, want dan plekken ze zich helemaal vol met allemaal van die dingen. Ja, ik hou dat nu niet gedaan, maar dat sting ook niet in de veelbereidende tekst, zeg maar. Dus ik heb dat doorgelezen, want dan moest nuchter zijn, dus dan moest je 's morgens niet eten of drinken, dat soort dingen. Maar dat sting niet bij dat ze zich als man zijn, of als vrouw, als ze borstzorps, geen idee. Dat ze zich dat moest sharen. Ik heb nog getwijfeld, zal ik het doen? Ik dacht, nee, doe maar niet. Dus ik kom daar aan en een t-shirtje aan. Dus sting er dan walen en doe makkelijke loszittende kleier aan. En zet de man, even t-shirt omhoog, want ik moet er een paar plekkertjes op doen. En zei, nou, is goed. Dus ik doe het. Ja, dat dacht ik al. Maar ik ben altijd veel breed binnen, man. Whatsa? Meteen zo'n schermetje te voorzien. Ja? En meteen, wop, begin dat te kieën. Ja? Ja. Geen consent. Dus ik had hier echt zo'n streep geen haar. En hier een blikje geen haar. Dat is heel lokaal. Ja. Dat vond ik wel mooi. Ik heb nog getwijfeld of ik me moest sharen toen. Gewoon op schillige weg. Maar Ronald deed dat heel vakkundig, heel snel, heel resoluut. Ik heb niet geblooid. Dus, wist echt wat er deed. Ja, hij wist echt wat er deed. Ja, maar je gaat dus allemaal van die vlekken zo. Dus ik zocht er een beetje uit wie... De 40-year-old Carell. Ja. Dat zijn allemaal die plekken zo. Ja. To